Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de Orde van Advocaten het belang van preventie benadrukt. Gisteren waren 2 vertegenwoordigers van de Orde van Advocaten aanwezig in het parlement. Ze gaven technische informatie over de wijziging van het Wetboek van Strafrecht en het Wetboek van Strafvordering. Namens de Orde van Advocaten waren mevrouw Carine Jans en meester Paula Jansen aanwezig. Ze gaven aan dat ze begrijpen dat Curaçao strengere wetten wil, zwaardere straffen. Maar ze benadrukten dat dit alleen maar werkt als het gebouwd gaat met een goede onderbouwing en een versterking van de orde, handhaving en preventie. Mevrouw meester Jansen benadrukte dat een zwaardere straf niet leidt tot een groter gevoel van veiligheid. Juist door weer te werken aan preventie moet er meer veiligheid in de samenleving komen. Daarom pleit de orde voor evenwichtige en goed onderbouwde wetgeving. Ze wil criminaliteit niet bagatelliseren, maar er moet wel een idee zitten achter het verhogen van de straffen. En minister Shelton Hato van Justitie reageerde gisteravond al op Facebook dat hij de terughoudendheid van de Orde van Advocaten niet begrijpt. Hij kondigt aan te zullen blijven werken aan het verhogen van de straffen, onder meer voor mensenhandel. 100 miljoen te veel uitgegeven in 2019. Dat heeft de minister van Financiën, Javier Silvania, gisteren gezegd in het parlement. Hij legde uit dat de jaarrekening van 2019 niet alleen een financieel verslag is, maar ook een weerspiegeling van het financieel beheer. En daarbij benadrukte dat er bijna 100 miljoen is uitgegeven zonder dat dit was opgenomen in de door het parlement goedgekeurde begroting. Volgens Silvania moet er beter worden gelet op dergelijke overschrijding van de begrotingen. Hij wil ook in 2026 met een voorstel komen om te voorkomen dat de goedgekeurde begroting wordt overschreden. En hij benadrukte dat in 2019 er voor bijna meer dan 17 miljoen gulden is uitgegeven door ambtenaren die niet gemachtigd waren om aankopen of goederen of diensten te doen. Hij wil daar ook beter op letten in de toekomst. Gepensioneerde chauffeurs werken illegaal. Tenminste, dat zegt de vakbond STO, Sindicato Transporte Optimalisa. Zij zeggen dat buschauffeurs die met pensioen zijn gegaan daarna bijbeunen of zwart werken, terwijl ze eigenlijk niet meer legaal rijden. Dat is niet goed voor de sector en ze vinden het ook kwalijk omdat veel van die chauffeurs ten tijde van hun legale chauffeurschap nog heel erg boos waren over mensen die illegaal busjes rijden. Daarom wil de STO dat er meer handhaving plaatsvindt en dat er beter gecontroleerd wordt op de chauffeurs van de bussen op Curaçao. Zaak tegen oud-medewerker Kustwacht. Gisteren behandelde de rechtbank een zaak tegen Derelsen V. Hij is 33 jaar en voormalig in dienst van de Kustwacht. En hij zou betrokken zijn met 14 zaken die met drugssmokkel te maken hebben. Zo zouden er 250 kilo drugs zijn geïmporteerd vorig jaar. Het onderzoek is nog niet klaar en er zijn nog veel meer mensen bij betrokken, in totaal 7. Maar op 13 oktober moet er daadwerkelijk inhoudelijk op de zaken worden ingegaan. Maar de behandeling gaf wel aan dat iemand binnen de Kustwacht voor jarenlang zich bezig heeft gehouden met drugssmokkel, terwijl de Kustwacht natuurlijk bedoeld is om drugssmokkel tegen te gaan. Dus interessant als de zaak wordt behandeld. Petitie Aminta Sprokkel 10.000 keer ondertekend en ingeleverd bij de regering. Dat heeft Omaira Leeflang, de voormalige minister, bevestigd. Een van de mensen die achter de petitie zit om de nieuwe woonheden van Totolika de naam te geven van de oud-voorzitter van die stichting, Aminta Sprokkel. Eerder liet minister Silvania van Gezondheid, Milieu en Natuur weten dat de nieuwe gebouwen zouden worden vernoemd naar oud-statenlid Americo Todé. Daar is niet iedereen het mee eens. Meer dan 10.000 mensen hebben een handtekening gezet om het verzoek om het te benoemen naar Aminta Sprokkel, omdat zij haar hele leven lang heeft gevochten voor personen met een verstandelijke beperking. 3 keer per week vluchten tussen Bogota en Curaçao. De Curaçaose Tourism Board
heeft gisteren verheugd bekendgemaakt dat er een akkoord is met LATAM Airlines in Colombia om vanaf december 3 keer per week te vliegen tussen Bogota en Curaçao. Dat zal gebeuren met een Airbus A320 en tijdens het hoogseizoen worden de vluchten uitgevoerd op dinsdagen, donderdagen en zondagen. De Colombiaanse markt is belangrijk voor Curaçao, maar het is ook interessant voor Curaçaoënaars om op die manier naar Colombia te gaan, aldus de Tourism Board. En dan vond er een ongeluk met een auto plaats. Op de kruising van de Mahaiweg en de Santa Rosaweg trof de politie gisteren een auto aan op de zijkant. Dus die was uit de bocht gevlogen, om het maar zo te zeggen. Een Chevrolet Spark, dat is geen grote auto, maar er zaten 6 Europese Nederlanders in. Die moesten dus uit de auto klimmen terwijl de deur in de lucht hing, zeg maar. En allemaal zijn ze gecontroleerd door ambulancepersoneel, maar niks ernstigs. Gewoon een verwijzing naar de huisarts. Maar het feit dat 6 mensen in zo'n kleine auto uit de bocht zijn gevlogen, gaf wel te denken. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want de politie al daar heeft preventieve acties uitgevoerd. Dat gebeurde afgelopen dinsdag al. Het was aangekondigd dat men strenger wilde optreden om nieuwe criminaliteit, nieuwe incidenten te voorkomen. Dinsdag werd een 15-jarige jongen begraven die in het weekend, niet daarvoor, maar die daarvoor, dus 10 dagen eerder, om het leven was gebracht tijdens het uitgaan. De politie heeft nu de mogelijkheid om preventief te fouilleren en dat gebeurde gisteren, dat gebeurde dinsdag, onder meer in de omgeving van de Calle Maria Helmut Boom. En ook is er in Noord-Salinha, Antriol, Amboina en Niquibocco gecontroleerd. Er zijn in totaal 5 mensen aangehouden. De politie heeft mensen aangehouden op verdenking van onder meer drugsbezit. Er zijn verschillende auto's stilgezet en er zijn ook mensen aangehouden die niet wilden meewerken aan de fouillering. De politie kreeg ondersteuning van politie uit Aruba en Curaçao, de Koninklijke Marechaussee en de Justitiële Inrichting Caribisch Nederland. Dan gaan we naar Sint Maarten, want premier Luc Merselina reageerde op kritiek. Eerder kwam een artikel dat er mogelijk verstandig was om de huidige regering stop te zetten, met een andere regering door te gaan. Daar werd gevraagd of parlementariërs op Sint Maarten daarmee bezig waren, die ontkenden dat. Maar volgens Merselina is dat een poging om de democratie en de wil van het volk te ondermijnen. Hij is heel boos over die publicaties, want hij zegt die worden ook in andere landen, onder meer op Curaçao, gelezen op sociale media. En hij benadrukt dat de integriteit van deze coalitieregering onomstreden is. De regering is verenigd, gefocust en standvastig in haar inzet voor het volk. Deze coalitie blijft intact en werkt onvermoeibaar aan het aanpakken van de reële uitdagingen waarmee ons land geconfronteerd wordt. En hij zit dus niet te wachten op pogingen om dat tegen te werken. Die noemt hij schadelijk. Overleg tussen de voorzitters van de FIFA en de FFK. Gilbert Martina van de Curaçaose Voetbalbond sprak met Gianni Infantino.
En dat is de grote man van de FIFA. Dat gebeurde natuurlijk in Amerika, want daar is nu het WK voor voetbalteams. En de twee die hadden een goed gesprek, onder meer over de professionalisering van de voetbalbond op Curaçao. Ook over het boek dat Gilbert Martina eind van het jaar of begin volgend jaar wil uitbrengen. Healthy Minds, Healthy Nation. Gianni Infantino benadrukte dat hij dat een heel belangrijk onderwerp vindt, want toen hij zelf voorzitter van de FIFA werd hij geconfronteerd met de gevolgen van bestuurlijk falen en een gebrek aan moreel kompas. Dus de twee hebben een goed contact gehad en later schreef Infantino ook op zijn social media dat hij een vruchtbaar overleg heeft gehad met de nieuw gekozen president van de Curaçaose voetbalbond. Hij hoopt binnenkort een keer een wedstrijd van Curaçao te bekijken samen met Martina. Dan gaan we naar internationaal nieuws en dat heeft ook met voetbal te maken, want de teleurstelling in Suriname is groot. Na 2 wedstrijden tijdens de Gold Cup kunnen de spelers weer naar huis. Ze hebben nog 1 wedstrijd tegen de Dominicaanse Republiek, maar ze kunnen niet meer door naar de volgende ronde. Ze hebben 0 punten en zowel Mexico als Costa Rica hebben 6 punten. Dus de pool is al duidelijk wie er doorgaat. Nu moet Suriname nog tegen de Dominicaanse Republiek, maar het zijn 2 gevoelige nederlagen. 4-3 tegen Costa Rica en even kijken, 2-0 tegen Mexico. En de hoop in Suriname was heel groot met allemaal gevierde spelers uit de Nederlandse Eredivisie. Zoals onder meer de Groningen doelman Etienne Vaassen en andere goede bekende spelers. Jean-Paul Boetius, Ricciano Haps, Giano Kerk. Allemaal spelers die Suriname verder zouden moeten brengen tijdens de Gold Cup, maar dat is niet gebeurd. U weet het, daarna gaan ze net als Curaçao meedoen aan de kwalificatie voor het WK in 2026. En daarbij zit Suriname in een pool met Panama, El Salvador en Guatemala. En El Salvador is weer de ploeg waar Curaçao tijdens de Gold Cup mee in de pool zit, als u het nog allemaal volgt. We houden het voor u in de gaten, we proberen het zo goed mogelijk uit te leggen. Suriname kan niet meer doorgaan in de Gold Cup. Curaçao moet later deze week nog spelen. En we vertellen het u allemaal. Ik hoop dat u blijft kijken. Morgen ook weer. Het allerbeste. Tot ziens.